So far, investors didn't lose any money on us. We hope it is going to happen at some point. I'm joking. Op Planet Finance is er een markt voor bijna alles. Zelfs voor een toekomstige ramp. Een ramp die nog helemaal niet heeft plaatsgevonden. Een ramp die misschien wel nooit zal gebeuren. Nu zijn er mensen die niets anders doen dan te berekenen wat de minieme kans op zo'n ramp kan zijn. En vooral hoe groot de schade. What is a crisis or a catastrophe or a hurricane? What happens is it causes chaos. And chaos is the breakdown of typical systems. You normally walk around and you're like, I know the subway is going to come at this time. I know that I have to go to work at 9, I have to leave by 5, I'm going to go to the grocery store. And then a crisis hits and none of that is known anymore. Suddenly it's all in the world of unknown. Om te laten zien hoe er in zo'n chaotische situatie een markt kan ontstaan, neem ik je mee naar een donkere herfstnacht in 2011. Orkaan Sandy bereikt de kust van New York. De noodtoestand wordt uitgeroepen en alle verkeer komt tot stilstand. Het zuidelijk deel van Manhattan loopt onder en de stroom valt uit. Om de schade bij een mogelijk volgende orkaan nog te kunnen betalen, heeft een voormalig bankier een oplossing gevonden. Ze werkte lang op Wall Street en nu voor de afdeling vervoer van New York. Voor de onverzekerbare schade gaat ze nu te raden op Planet Finance. We were only able to get about 500 million, give or take, in coverage, and the premium doubled, actually more than doubled. So we were concerned that we were not able to get enough coverage. That's when we started working on our first cat bond transaction. Misschien eerst even iets uitleggen. Een cat bond, oftewel een catastrophe bond, is in goed Nederlands een rampenobligatie. Een obligatie is niets anders dan een lening, die voor een bepaalde datum terugbetaald moet worden. Ik leen jou een som geld, jij betaalt mij rente en aan het einde van de looptijd betaal je mij het geleende bedrag terug. Maar een rampenobligatie gaat verder. Wanneer er zich voor het einde van de looptijd een ramp voordoet, dan is degene die het geld uitleent het hele bedrag kwijt. Daarmee wordt de schade vergoed en is New York gered. It's exactly like insurance, right? Insurance collects your premium while everything's okay. It's supposed to pay you when you have pain and loss. New York betaalt nu dus rente over de catbond in plaats van een verzekeringspremie. Wil je zo'n catbond kopen, dan kom je uit bij John So. So this is our main room. We're 31 people, and we invest in bonds. These bonds are called catastrophe bonds, meaning earthquakes, hurricanes, floods. We lose money when they occur. So we're not profiting off of destruction. We're insuring destruction that is otherwise too large for traditional insurance companies to handle comfortably. Die klanten investeren miljoenen in het hedgefonds van John So en ontvangen tijdens de looptijd van die catbonds een aantrekkelijke rente. Van tevoren wordt wel precies bepaald wanneer zijn klanten hun geld kunnen kwijtraken. Daarvoor gelden zogenaamde triggers. Wat na een bosbrand de minimale schade moet zijn, of hoe hoog het water bij een overstroming minstens moet komen. The triggers are, if in area A, the trigger level, the water hits 7.75 feet, or in area B, it hits 12.75 feet above NAV 88, then transaction triggers. Another condition for the transaction to trigger is that there's got to be a named storm. Want ieder orkaanseizoen weer krijgt de eerste tropische storm een naam met de letter A, tot ze aan het einde van het alfabet zijn. Vele stormen met de naam hebben er nog over New York geraast. Het water kwam alleen nooit meer zo hoog als tijdens Sandy. It actually never triggered. So far, investors didn't lose any money on us. We hope it is going to happen at some point. I'm joking. So the very first task I set myself to, even before I went to Lehman Brothers, to manage a catastrophe
trading group was to actually redevelop all the mathematics outside of the bell curve. Right? Daar is die dan, de belcurve. Een grafiek in de vorm van een kerkklok. Traditionele banken en verzekeraars gebruiken de belcurve om hun risico te berekenen. In het midden zie je wat het meest waarschijnlijk is. Bijvoorbeeld de kans dat de Nederlander zijn hypotheek aflost. Aan de zijkant van de klokvorm zie je de kans op wat minder waarschijnlijk is. Bijvoorbeeld een hypotheek die niet afgelost wordt door werkloosheid of ziekte. Het verdienmodel van Planet Finance is gebouwd op de meest waarschijnlijke risico's, maar niet op het venijnige risico in de staart. Met die algoritmes van John Tso kun je misschien wel berekenen wat de kans op een ramp is. Maar menselijk gedrag lijkt me lastiger om in een algoritme te vangen. Because individuals are too wild and wet and non-uniform to be conquered with simple mathematics. Om te laten zien wat de gevolgen van die algoritmes van Planet Finance voor planeet Aarde zijn, reis ik naar het dorp Bonnie-Doon, een hechte gemeenschap aan de Amerikaanse westkust. Een plek waar het gevaar voor een bosbrand iedere lange, droge zomer weer op de loer ligt. Zij besloten om de brand die op een kwade augustusnacht op hen afkwam, zelf te gaan bestrijden. I mean, it was behind us, it was up north of us, it was everywhere. There were big lightning bolts going off all over the place. And that's why there were 9 different fires started, you know. Ieder mens maakt telkens weer zijn eigen persoonlijke afweging. Hoe om te gaan met de risico's van het leven. John was up on the mountain by himself. His son had left, his daughter had left. Everybody was gone, except for John. All the neighbors left. John was the only one who stayed. There was one night when John was the only one up there. En als het noodlot dan onverwacht toeslaat, kun je verstijven, vluchten of vechten. Most of us, even though we're hermits, just kind of were like, okay, the government's gonna handle it, let's get out of the way. And then when John Lingaman decided to stay, and you know, he let us all know that nobody was here. You know, it's kind of like that age-old story, like no one's coming to save you. Vele kilometers verderop probeert John Tso met zijn team te berekenen wat de mogelijke schade van de bosbranden is. Om te zien of er triggers geraakt kunnen worden. At the very beginning of that event, we tested a new satellite imagery processing technique to try to predict what the losses of that fire would be. Wildfires are very common, and they are relatively straightforward events. You have ignition, you have burn, and then you have damage. So where most people actually think that the greatest uncertainty lies is in the damage itself, right? If you burn a certain area, then how many of the homes are destroyed? And there is some uncertainty in there, but there's surprising patterns in that. Je kunt die patronen wel in de data herkennen, maar ik vraag me af wat je aan die berekeningen hebt wanneer het vuur op je afkomt. No one knew how bad it would get. My daughter was tweeting and calling people, telling them to get me out of here. And so from social media, there was these satellite images that showed what they said were hotspots of where it was burning and where it wasn't. So it was kind of an overlay of the topography of the land, and it just had a bunch of dots. The red dots where it was really hot, orange wasn't as hot, yellow maybe it had already burned, and then green was okay. And when you looked at it, it showed red dots all over our house and all over our neighborhood. People were hyper-focused on this image, and they're just like, it's burning right here. And then we would get texts from them, from people in town saying, it's burning on Back Ranch Road. You need to go check it out. You need to get out. That's your only way out. And we go out to Back Ranch Road, and there was no fire. And we'd say, there's no way it's burning on Back Ranch Road. We can see the fire. It's right here, you know. And then we would tell them, and then, no, it's burning on Warren Drive. You need to go get out. And then we'd go look and be like, no, it's not burning there either.
And it wasn't until, I think, probably 3 or 4 days in, we realized that the satellite image was transposed improperly. It needed to shift east by about a mile or so. And that's when I decided, let's get the bulldozers and we pushed this firebreak through. En met die bulldozers creëren de bewoners van Bonnie-Doon een muur. Een brandgang tussen henzelf en de naderende vlammen. The human behavior is a fundamental part of the modeling. It's actually already taking into account that there's millions of sometimes very stubborn and independent, especially here in the US, homeowners who are defying orders to leave and evacuate, running around, putting up boards over their windows and defending their homes. If it weren't for that behavior, then the losses would easily be double or triple what we're observing. So it's actually, in a sense, priced in, this human behavior. Aha. Volgens John Sow is dit gedrag van grote groepen mensen al ingecalculeerd. Hoe zit het met het gedrag van een enkel individu? Want of onze dorpsoudste het risico op bosbrand kan verzekeren, hangt tegenwoordig wel af van algoritmes. In New York zit een fintech-startup die denkt het risico op bosbrand tot in detail te kunnen berekenen. En daarmee te bepalen of iets verzekerbaar is of niet. The traditional way of understanding risk is, let's look at this spot on the map, this zip code, and we look and say, okay, over the last 500 years, this has burned 5 times. So it has a 1 in 100 chance of burning. And then you price it accordingly. The problem is, it's right there in the word, climate changed. So you can't really use the last 500 years and expect to be able to predict the next 10 years off of that. You have to do a much more bottom-up physical model using machine learning, looking at the reality of that place now. Het aantrekkelijke van een catbond is dat het een heel ander type risico is. Ook als Wall Street morgen crasht, blijft de catbond een hoge rente opleveren. Na de ramp is er in een gebied als dit niets meer te halen. Maar wanneer het bliksemt boven een kurkdroog bos of een orkaan de kust nadert en het nog niet duidelijk is hoe groot de verzekerde schade zal zijn, dan komt John Sow in actie. We have software and tools in which we bring up our portfolio and immediately assess the impact to the portfolio from the event. So if I zoom in. Als er mogelijk een trigger geraakt wordt en je als investeerder al je geld dreigt kwijt te raken, dan wil je natuurlijk zo snel mogelijk van je catbond af. Hem in de uitverkoop doen. Dan ontstaan er interessante mogelijkheden. Alsof het een hete aardappel is waar niemand zijn vingers meer aan wil branden, worden deze catbonds nu doorverkocht. Voor almaar minder geld. Dus als John Sow het beter denkt te weten dan de rest van de markt, er zeker van is dat de trigger niet geraakt wordt en hij dus geen miljoenen zal verliezen, dan kan hij zijn slag slaan en voor een bodemprijs een catbond kopen. It's a tricky business because roughly every other year you have a catastrophe bond that loses money. And I've been doing this for over 20 years, so we've lost a lot of money on those cumulatively. We've made more than we've lost on that, but we've had significant loss experiences for sure. The world is getting riskier for sure. So that is driving growth in our marketplace. So really you need effectively Google Earth and to look at all the property around the world and understand its vulnerability to earthquakes, hurricanes, and floods. And you can do the calculation. Als ik iets geleerd heb, is dat het moeilijk is om het risico te berekenen op oorlog, een pandemie of klimaatverandering. Toch is op Planet Finance zelfs dit soort risico een goed verdienmodel. Het kapitaal dat rond de wereld zwerft, zoekt immers altijd een weg en creëert nieuwe windgebieden.